De politie staat op tal van plakken om met hulp van een neetverwardening Feyenoord-fans zonder kaartje tjin te houden. En zo voor te komen dat ze bij het stadion of in het centrum voor oerlijst zwargen zullen. Zo willen de Rotterdamse fans bij het treinstation opwachten door de politie. En al doggen de Feyenoord supporters door alles om net op te vallen. Komen jullie uit Heerenveen of zijn jullie Feyenoord supporters? Ja, ik kom uit Heerenveen. Nou, dat geloof ik niet. Zeg eens Boetebree en Green Cheese. Op de Tagongsdieken worden 26 Feyenoord supporters die geen kaartje hebben zonder problemen veromstuurd. Burgemeester Van der Zwan, hoe gaat het ontnota? Het gaat tot nu toe prima. De politie pakt het ordentelijk aan. Mensen reageren over het algemeen erg rustig. Ben je direct supporters die zeggen, vind het belachelijk. Ik vind het oedreun. Er gebeurt helemaal niks. Wat zei je erop? Nee, het heeft ook een hele goede preventieve werking. Maar de berichten die ik kreeg over onverlaten die hier echt zonder kaartje massaal naartoe zouden komen. Daartussen ook mensen die echt rotzooi wilden trappen. Ja, die weren we op deze manier. Ja, kan je er begrip voor opbrengen? Ja, het is nodig hè. Het is nodig denk ik. Want als je ziet wat er gisteravond gebeurd is in Leeuwarden daar, dus ja, dan snap dat wel. En daarmee doelt deze supporter op een dreigende confrontatie sneunt tussen Feyenoord en Cambuur supporters. Beide groepen troffen elkaar op het Ljouter Ruterskwartier. Maar de mobiele eenheid koerde de situatie uiteindelijk zonder aanhoudings delbergen.